zien wij Ja. van plan om een soort van kerstweek te maken. Met onderweg, want we komen er zo links en rechts komen we er tegen. Ja. En dan denken we van, oh ja, dan moeten we eigenlijk nog een keer terug gaan. Want dan zeggen mensen van, ja, maar ik pak met kerstmis, pak ik echt uit, want dan ga ik mijn ganse tuin gewoon ik verbouwen. En daar ben ik zo en zo lang mee bezig. Maar Guy zegt dus net, ik heb in de serre kerststallen staan. Ja, maar de allerschoonste staat nog op de zolder. In de kamer. En de is bedoeld voor in de woonkamer. En de is, ik had die dag, als je tijd hebt, foto's zien. Wat mij betreft kunnen we er even inlopen als dat Nee, dat mogelijk is nou niet hoor. Hij staat er nou niet. Nee, hij staat er nu Die niet. grote. Nee, maar de in de originele. serre. Ja, ik heb wat in de serre van alles staan. Ja, hoor. mogen we die zien? Ja, tuurlijk Ja? moest je het zien. Alles moest je zien. Kom, God geef u op. Ik ben wel, ja, niet in mijn zondagse plunje. Hè. Dus, Ja, dat is toch weer een beetje jammer, zo rond kersttijd, hè? Oh, kijk, nou, hallo. Dat is de broekmolen van dat is de Strandrooi. broekmolen van Strandrooi. En dat is, kijk, binnen we wil zien, 7 keer nou in Oostenrijk op vakantie geweest in Meijerhoven. Meijerhoven, ja. En toen leef ik voor de bergen, hè. Aan het einde van het Zielertaal. Ja. Ja. Ja, ja. En toen leef ik immer langs een meulen met dit raad. Oh nee, kijk, Ja. kijk. Kijk, alles draait. Alles doen. U is ook een binnenwerkt. Oh, maar dat kan je niet zien. Ja, dat is... Oh, geweldig. U zegt dat draait allemaal, maar daar heb ik toen een vakwerkwoning overheen gezet. Met allemaal de constructies, hoe ze moesten zijn. Oh, kijk, met allemaal die Ja, dat? je Houten pent. verbindingen. Je pent, zie je. Dus ook tussen met de overstakken, met de katrolletjes. Kijk, hey, 2016. Ja, dan heb ik dus deze longen gezet. Maar hey, heb je dus eigenlijk twee dingen met elkaar gecombineerd. Ja. En die meulen in het Zielertaal in Ja. Meijerhoven en het vakwerkhuis van ja, de dus hobby is. de binnenmolen van Strandrooi. En toen heb ik toen dus het vakwerkwoning van Zuid-Limburg eroverheen gezet. En het wordt natuurlijk zo, dat had ik nog eens aan vertellen. Dit hou ik dus niet klaar. Toen heb ik in Kevelaar, heb ik ook het gekocht. Het bedevaartsoord. Ja, heb ik een molenaar gekocht. Maar toen had ik één probleem. Die heeft geen schoon aan. Nee, die kunt niet in die deur. Als hoe? Deze is te groot voor de deur. Nee, dus ik moest een trapje maken voor de meneer. Oké. Dus toen heb ik dus die Wallenstrade niet gemaakt. Dus, en toen geweldig. kost de man, hè, kost fijn. Naar binnen. Ja, briljant. Die moet zich wel beuken, zo te zien. Ja, maar vleugel worden nu een stuk kleiner. hè. Klopt. Dat is het toch, hè. Klopt, Dus, klopt. Maar je hebt dit, kijk, fijn glad gescoord, zodat hij Ja, zodat en hij die geen splinter in de voet kan ja, je krijgen. kunt toch niet verwachten dat een molenaar splinter in de vuur. Nee, dat wil ze niet. Dus, Och, echt fantastisch. en, door? dat, en, dat is Dat de, is ook nog de kerst. en dat is dan een schuur uit Obbig, van een zeker meneer Ubachs. En daar heb ik dus eigenlijk bedoeld, hou ik dat bedoeld, voor boete en koorstal te zetten. Ja, hij moest niet maar. Lukt het niet? Houd op, Ja, maar goed als het smaal is, hè? Nou. Dus dan heb ze ook weer dat gebondje, wat ik dan origineel nou maak, zie je? Ja, en dan moet ik dan onder. Ik heb de eerste gaan maken in 2014, heb ik die gemaakt. En toen heb ik, ja, dat mag eigenlijk niet, mijn naam erop gehouden. En die van Joken ook. Dus, Het bouwjaar. Ja, bouwjaar. Ja, en zo'n dingen, dus die pak ik dan op een rommelmarkt of zie je het scheupjes. Maar, Ja, dat is een gans verhaal. if I had a hammer in the morning. Ik heb 4 kleinkinderen en dus 2 zonen, Ja, getrouwd natuurlijk, Ja. en dan 4 kleinkinderen. Toen dacht ik,
Deze, de godder vanuit, wie ik dus op de amberschaal zat, heb ik van mijn opa, de vader, kreeg een houten hamer. Want de moesten proberen met een ijzeren hamer op een betel te houden. Dat sloeg mij mijn opa, sloeg me in mijn nak. Dus wat dacht ik, er moest toch voor de kinder en kleinkinder een aandenken doen, aandenken maken. Dus wat komt dan naar voren? Natuurlijk, een houten hamer maken. Toen heb ik ze dus alle 6 een houten hamer gemaakt. Maar ik doe het maar een beetje overdreven. Dan maak ik de vuilhamers. Oké, want Dit is dan een beuken met een essensteel. Dit is een eiken, dat heb ik een beetje ingelagd. Gewoon hobby's. Deze heb ik pas gemaakt. Dat is ook voor als ik het ouder weer en de kinderen in mijn hel kloppen, dan moet ik een looghemerken hebben. Oké. En dan is dit een noten geworden. Ja, want je ziet pas 80, hè. Ja, nou, ik wil nog wel een beetje verroerd, hoop ik. Als ze het, Maar je hebt er dus meer gemaakt, want ik wou je net vragen van, hebben die kleinkinderen dan Die niet hebben zelf? er Oké, maar Die dit hebben is er- gewoon ja. reserve. Fantastisch. En dit is een acacia. Ja, ik ben bezeten van hout. Ja. Daar liggen allemaal nog Ik steeltjes. had al zo'n vermoeden. Zie je? Ja, en doorleed ook van alles. Dat zijn oudschaven. Oh, ja. Oh man. Pas geleden, of ja, een paar jaar geleden, hebben we de werkers van opa moeten ontruimen. En van een omvang. Aha. En ik kan niks wegsmieten wat er vanaf komt. Ja, dat zei je net ook over die zusters, hè. Een beetje verschillende mening met je ook. Kom maar hier, alles maar hier. Maar goed dat jullie ruim wonen, hè, jongen. Die zo hoog, die heeft de stangen in Lundrig, waar ik eerst gewoond heb. En dat is ook een hobby van mij, dus dat heb ik dus zelf uitgehouden. En toen leefde de opa nog en ik heb een herdonk gehad, die leefde toen ook nog. En toen zat ik ongeveer op de ambassade en wat moest daar voor een figuur op? Dat leeft voor het werkgezinnen en dat was opa, de vader, zei voor altijd, met herom en de boek. Dat was voor dus aan het kijken wat zo voor de ophouden. Dat is ook een beeldje van. Schitterend, vind ik zo leuk. Ja, dus Och. overal, ja, dat rijmke door, dus dat glas is van de oude kerk van Guttekoven. Daar ben ik dus eigenlijk vandaan. Dus je hebt een klein beetje Guttekoven heb je wel meegenomen. Oh ja, ik ben een echte van Guttekoven nog altijd. Dus ook de taal begint uit te sterven, dat echt Guttekovens. Een paar kennen het nog een beetje. Maar ja, dat is heel fijn natuurlijk. Dus Ja. Enekoezen en Lummerig. Ja. Ik heb ze, dat is ligt zakken krap tegen één. Dus Schilder jij ook, hè? dat is wel Heb voor ik, Joke. gedaan, ja. Maar mijn zicht is nu slechter en dat gaat niet meer. Het is zo fijn werk wat ik gedaan heb. Is dat iets wat je onderweg op reis hebt opgedaan Nee, als dat heb ik uit inspiratie? een boek gepakt. Mooi hoor. Mooi is, ja, natuurboek van Limburg. Maar het mooiste vind ik mijn vogel. Die laat ik zien. Loop maar naar binnen. Ja, ik kom net uit de winkel terug. Ja, mag toch niks doen. Dat zijn mijn vogeltjes. Ah, De Vlaamse gaar. ja. Kijk, dat is zo fijn werk met een heel klein penseeltje. Ja, heerlijk. Jullie zijn allebei wel van het monnikenwerk, hè? Ja. En de engeltjes zag ik buiten al. Ja. Dat zijn de Ja. 4 kleinkinderen. Oh. Zogenaamd dan. Zogenaamd, ja. Want die 3 dames heb ik het eerste gekocht. Bij een vrouw uit IJzer, geloof ik. Hè? Ja. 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 Maar toen waren Ben, was de andere dan kleinzoon. En ja, en toen heb ik toch maar, ja,
de zwarte eigenlijk, dat, ja, in het zwart kleed dan, hè, laat ik het zo zeggen. Dus ja, is een beetje, wil een beetje de boete eigenlijk. Dus, Kijk, en het kapelletje. Ah, dat staat het we kapelletje. over hebben ook al precies zo gemaakt. en dan komen we weer bij. Aha. Wat valt er hier op als je goed kijkt? Als je goed kiest. De arm. Deze in de lengte is van ivoor. Heb ik van Herom gekregen weer. Aha. Waar de missionaris in Pakistan. Toen had hij geen arm meer. En toen heeft Herom die arm van been gemaakt. Van been, gewoon been van. Van een biers of zoiets. Ja, of misschien van een mens, dat weet ik natuurlijk niet. Oké.